Goedemorgen. We willen graag beginnen met de voorzang voor de voorbereiding van de samenkomst. En dat doen we met lied 317. 317. Wilt u weten waarom Jezus meer dan alles is voor mij? Omdat hij zijn dood, zijn redder, al mijn schuld droeg hij voor mij. Daarom is het dat ik Jezus lief heb en de zijne ben voorgoed. Het volgende lied wat ik graag wilde zingen is 321. 321. Als dranken aan de wijnstok zijn we aan u verbonden, Heer. U gaf ons de heilige roeping vrucht te dragen voor uw eer. In overzelf zijn overmachtig en zonder u komt niets tot stand. Maar wij zullen veel van uw vermogen zo bij u zijn ingeplant. Thank you.
geef u enkele aankondigingen. In de eerste plaats een welkom aan iedereen die hier is. Maar ik hoor ook van luisteraars hoe fijn ze het vinden om te kunnen luisteren en ook de zegen meekrijgen. Dus ook aan hun een hartelijk welkom. En dan heb ik ook twee keer een dankjewel gekregen voor de kaarten die aan iedereen wordt gestuurd. Daar waar mensen ziek zijn of thuis zijn, om welke reden dan ook. Want Henny Bakker, die dankt u voor de kaarten en de mooie woorden. Maar dat doet ook Cor Veen. Ze zijn heel blij met de aandacht die u aan hen geeft. En verder wil ik u nog vragen om aan Hemelvaart te denken. Dat als u mee wilt doen, uw naam op de lijst wil zetten. Dan gaan we met elkaar een mooie dag beleven. Vorige week zouden de bloemen gaan naar Jeltje Rot. Dat is helaas niet gebeurd. Omdat we een andere beslissing namen na afloop. Maar vandaag gaan ze wel mee naar Jeltje. Dus de bloemen zijn vandaag voor Jeltje. En misschien heeft u het meegekregen, maar vandaag wordt er wereldwijd gebeden voor de wereldvrede. Ik kreeg een gebed mee die onder mijn aandacht is gebracht, ook door een van onze broeders. En die wil ik hier nu uitspreken. Dus ik vraag nu om een moment van stilte, zodat ik een gebed uit kan spreken voor deze wereldvrede. God van vrede en gerechtigheid. We bidden vandaag voor de mensen in de Oekraïne en in Rusland. We bidden voor vrede en voor het einde van de gewapende strijd. We bidden voor hen die vrezen voor de toekomst. Dat uw geest van troost hen nabij zal zijn. We bidden voor hen die macht hebben over oorlog en vrede. Dat wijsheid, onderscheid en barmhartigheid leidend zullen zijn in hun beslissingen. We bidden voor de president Poetin, die zo'n belangrijke rol speelt in dit conflict. Wilt u zijn hart bewegen, zoals u dat deed met vorsten en heersers in de geschiedenis? Boven alles bidden we voor al uw kostbare kinderen, in gevaar en in angst, dat u hen vasthoudt en beschermt. We bidden dat in de naam van Jezus, de Vredevorst. Amen. Goedemorgen. Wat zullen we doen? Zullen we het eerste lied staande zitten of gaat u liever zitten? Ik hoor wat gemurmel, maar we doen het staande, begrijp ik. Dat is lied 311. Een lied wat begint met het woord samen. En het is goed om samen dingen te doen. Samen een loflied aanheffen. Samen prijzen. Samenwerken in dienst van de Heer. We zingen de coupletten achtereenvolgens. Thank you.
Gaat u lekker zitten. Wat is dat mooi, hè? De geest doorbreekt de grenzen die door mensen zijn gemaakt. We gaan met elkaar in gebed, nogmaals. En we zoeken elkaar in een moment van aanbidding, lofprijzing. En we beginnen met lied 47. Dat wij samen met hem hier staan op heilige grond. Samen, we zijn bij elkaar gekomen. En als we dit gezongen hebben, misschien in het besef dat we op heilige grond staan, dat we in de aanwezigheid van God zijn, zeg iets tegen de Heer. Een woord van dankbaarheid, een woord van lofprijzing, een woord van aanbidding. Gewoon een kort vanaf uw plaats. Ik wil u daarvoor uitnodigen. Zo te staan op Gods heilige grond. We zingen ook lied 51. En dan is er meer gelegenheid. Denk eens na en zeg het eens, misschien in een paar woorden, tegen God de Vader, tegen Jezus of tegen de Heilige Geest, waarom Hij belangrijk is in uw leven. We zingen een couplet, dan één of twee mensen die
een woord van aanbidding uitspreek, volgend couplet enzovoort. Zingen we de laatste twee coupletten. Thank you.
Amen. Amen. Fijn om zo te beginnen om samen de Heer te zoeken en om elkaars gebeden, dankzegging en aanbidding te horen. Eduard zei voor de dienst, ja, wat is het thema? Nou, het was een beetje een lange zin die ik zei. Ik heb het over de vrouwen in het werk van Paulus. Dus Eduard had gezegd, of ik zeg, ja, doe maar de vrouwen van Paulus. Maar ja, dat klinkt dan weer een beetje raar. Daan zei het al. Die had iets van, hoeveel vrouwen had hij dan? Maar niet zijn getrouwde vrouwen, maar vrouwen in zijn werk. Want ook in die tijd deden ze het samen met elkaar. En we gaan nog zingen met elkaar. Wij, zoals we hier zijn, wij zoeken samen dezelfde heiland. We zoeken samen dezelfde kracht. We ontmoeten samen dezelfde vader die vol van liefde op ieder wacht. We zingen het met muziekkorps. Twee coupletten achter elkaar. Zal u niet ontgaan zijn dat het vandaag Moederdag is? Dan ga ik het niet per se over moeders hebben. Maar we leven in een tijd waarin aandacht gevraagd wordt voor het gegeven dat vrouwen niet alleen belangrijk zijn met Moederdag, maar het hele jaar door. Er wordt aandacht gevraagd voor vrouwen in de politiek. Eindelijk hebben we met kabinet Rutte 4 een gelijke deling van mannen en vrouwen in het kabinet. Dat heeft heel wat jaartjes geduurd. Een vrouwelijke minister-president laat misschien nog even op zich wachten. Er wordt aandacht gevraagd voor vrouwen in de top, in de leiding van bedrijven. Daar is een streefcijfer voor en dat blijft nog wat achter. Er wordt aandacht gevraagd voor vrouwen in technische beroepen. En nog steeds leeft het idee dat vrouwen bepaalde dingen niet kunnen of er niet geschikt voor zijn. Nou, ik werk bij een technische faculteit. Ik kan u verzekeren dat de vrouwen bij mij in de opleiding zeker niet onderdoen voor de mannen. Er wordt aandacht gevraagd voor seksueel geweld. En laatst zagen we nog dat dit op nationale televisie een beetje weggelachen wordt. Dan denk je toch, hoe haal je het in je hoofd? Maar goed. De kerk heeft ook een geschiedenis van het geven van een ondergeschikte positie aan vrouwen. Is dat gebaseerd op wat er in de Bijbel staat? Persoonlijk denk ik dat het voortkomt uit een bepaalde interpretatie van de Bijbel die sterk beïnvloed is door de wereldse cultuur. En dat is al begonnen in de Grieks-Romeinse tijd. Daar wil ik vandaag niet op ingaan. Maar ik wil wel kijken naar de vrouwen op Moederdag zo vandaag, die een rol speelde in het werk van Paulus. En daar gaan we straks wat over lezen. En daar gaan we het straks met elkaar over hebben. Maar eerst gaan we naar de muziek luisteren. En we gaan voor u spelen lied 269.
Even opzoeken. Ik vind het altijd een prachtig lied. En ze komen van oost en ze komen van west, liggen aan in het koninkrijk Gods. En steeds worden hier verschillende groepen genoemd, rijken en armen, veracht of geëerd, en ze liggen aan in het koninkrijk Gods. En niemand vraagt naar slecht of goed als het kleed maar rein is door het bloed. Ze komen van oost en ze komen van west, liggen aan in het koninkrijk God. En er wordt ook genoemd, met zwart of bruin of blank gezicht, de huidskleur is van geen gewicht. En uit ieder ras en elk geslacht zijn ze allen hier tezaam gebracht. Er is gelegenheid om een woord van getuigenis te spreken. En die gelegenheid is er nu. Wie mag het woord geven? Ja. Ik zoals de dekkie. Ik zal maar niet de kortste weg nemen. Ik zal deze weg maar nemen. Keuzes zijn soms heel erg moeilijk. Dat merk ik nu ook alweer. Een stukje verder lopen. Maar mijn gedachtegang ging vanmorgen uit ook. Ik ben in zijn hand. Wat ook de toekomst zei. Ik ben in zijn hand. Afgelopen week heb ik heel veel naar toegekeken, eigenlijk met veel zorg, verdriet, wat in het verleden is gebeurd allemaal. Ten eerste wat oorlogsgebeuren, maar ook binnen het gezin. Er zijn heel veel dingen waar de kinderen niet mee eens waren. Neem de godsdienst, dan komen ze op een puberleeftijd waar ze het dan niet mee eens zijn. Maar God heeft mij gesterkt al die tijd. En God was er voor mij. En die heeft mij steeds de weg gewezen om hem te volgen. En dat heb ik ook gedaan. Maar gisteren
ben ik dus eigenlijk beloond. Kinderen waren al een heel tijd niet geweest. Eén was gekomen doordat met de coronatijd een klein meisje eigenlijk in een winkel was. Dat verhaal heb ik u wel eens verteld. En het heeft zich eigenlijk voortgezet. Maar gisteren heb ik dan mijn verjaardag gevierd, ergens anders. En ook eigenlijk een beetje de moederdag. Wat dus eigenlijk voor vrouwen ook wel een klein beetje belangrijk is. En ik heb een hele mooie dag gehad gisteren. Want wat is er gebeurd? Alle kinderen waren aanwezig. En daarmee heb ik dus mijn verjaardag mogen vieren. Dus dat is mijn getuigenis ook eigenlijk. Ik ben in zijn hand. Wat ook mijn toekomst zij, want ik ben toch in zijn hand. En dat is mijn vast geloof. Ik hoop dat het voor u ook zo zal zijn. Het vast geloof dat u in Jezus' hand bent. Amen. Prachtig, ik ben in zijn hand. Wat u misschien ook in uw hand heeft, is geld. Dat is dan uw eigen hand. We gaan collecten geven. Kan mijn geld, kan tegenwoordig ook digitaal. Hoe u daarvoor kiest. Collecten. We wachten even op de pianist. Die ook even in de dienstverlening zit. Bedankt voor deze helpende hand. Als we dan in Gods handen zijn, kunnen we bouwen aan een nieuw bestaan. Dan heeft God een plan met ons, staat ook in dat lied. Een plan om iets te doen in deze wereld. Een wereld waarin iedereen zijn naaste ziet. Een wereld waarin liefde heerst. Waarin men samen zorgen deelt. Waar iedereen in vrede leeft. Waar iedereen gelukkig is. Wat zou dat mooi zijn? Wat zou dat mooi zijn? We kunnen in het klein beginnen met elkaar. Bouwen aan een nieuw bestaan. Natuurlijk kunnen we klein beginnen. Ik denk dan zelf ook altijd, wat kunnen we doen om het groter te maken? Daar geloof ik ook in. Ik weet ook nog niet hoe, maar misschien kom ik er nooit achter. Maar laten we klein denken. Bij onze eigen naaste, onze eigen geloofsgenoot, eigen gezin.
Maar laten we ook groot denken, wereldvrede. We hebben er ook voor gebeden. Bouwen aan een nieuw bestaan. Vijf coupletten, maar het zijn maar korte versjes. We lezen met elkaar. Romeinen 16. De eerste 16 versen. Ik beveel onze zuster Febe bij u aan, die in dienst staat van de gemeente in Kenchreë. Ontvang haar in de naam van de Heer op een wijze die bij de Heilige past en sta haar bij wanneer ze uw hulp ergens voor nodig heeft, want ze is velen tot steun geweest, ook mij. Groet Prisca en Aquila, mijn medewerkers in de dienst aan Christus, die voor mij hun leven op het spel hebben gezet. Niet alleen ik ben hun dankbaar, maar ook alle gemeenten van de heidenen. Groet ook de gemeente die bij hen in huis samenkomt. Groet mijn geliefde Epenetus, die als eerste in Azië tot het geloof in Christus is gekomen. Groet Maria, die zich veel moeite voor u heeft getroost. Groet Andronicus en Junia, mijn volksgenoten die met mij in de gevangenis hebben gezeten, die als apostelen veel aanzien genieten en die eerder dan ik één met Christus zijn geworden. Groet mijn geliefde Ampliatus, die in de Heer gelooft. Groet Urbanus, onze medewerker in de dienst aan Christus. En groet mijn geliefde Stachys. Groet Apelles, wiens vrouw aan Christus beproefd is. Groet de huisgenoten van Aristobulus. Groet Herodion, mijn volksgenoot. Groet de huisgenoten van Narcissus, die in de Heer geloven. Groet Tryphena en Tryphosa, die zich hebben ingespannen voor de dienst aan de Heer. Groet onze geliefde Persis, ook zij heeft zich ingespannen voor de dienst aan de Heer. Groet Rufus, die door de Heer is uitgekozen, en zijn moeder, die ook voor mij een moeder is. Groet Asyncrius,
Kritus. Groet Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermas en de broeders en zusters die bij hen samenkomen. Groet Philologus en Julia, Nereus en zijn zuster en Olympus en alle heiligen die bij hen samenkomen. Groet elkaar met een heilige kus. Alle gemeenten van Christus laten u groeten. Ik heb het maar niet iemand aangedaan om dat voor te lezen met al die namen erin. Dat is toch een hele uitdaging. Ik heb nog een lied uitgekozen. Het is een beetje een vreemde eend in de bijt. We hebben het ook nog nooit gezongen. Dat is lied 513. En het staat in de rubriek huwelijk in het liedboek. Dus ja, niet zo gek dat we dat nooit gezongen hebben. Het is natuurlijk eigenlijk bedoeld voor trouwdiensten. Maar het is, ik vond het wel gepast. Het is een lied van Huub Oosterheid. Oosterhuis. Nou, al die namen kan ik zelfs Huub Oosterhuis niet meer uitspreken. En het begint eigenlijk met een referentie naar Genesis. Dat God uit het begin naar zijn beeld mensen voor elkaars geluk geschapen heeft. En hij maakte uw man en vrouw elkanders brood en wijn, elkanders woord van trouw. Nou, heel toepasselijk op het huwelijk natuurlijk, maar ook op de gemeente. Als gemeente die we samen zijn, mannen en vrouwen, in de dienst van Christus. En ik zou zeggen, zie het lied zo. We gaan het zingen, maar we gaan het eerst een keer voorspelen met de muzikanten, want u kent ook de melodie. Is er iemand die het kent? Ik ken het ook niet, maar goed. We kunnen een beetje noten lezen, dus we komen daar wel uit. We gaan het eerst een keer voorspelen. Het is echt een beetje een melodie die misschien buiten onze comfortzone ligt. Een beetje een lied van het liedboek van de kerken. Hè? Dat het een beetje op een andere manier maken die mensen muziek dan wij gewend zijn. Dus er zitten wat uitdagingen in. Vooral die syncope noemen we dat, waar we net een beetje tegen het ritme ingaan. Daar moeten we even op letten. En voor de rest geldt, zoals dat in het Levensheils vroeger wel gezegd wordt, ik hoor het niet zo vaak meer. Doe uw mond maar open, dan gaat de rest vanzelf. Bij het derde couplet kent u de melodie.
Is het u een beetje gelukt? Ja. Ik zag Tally in mijn ooghoek dapper meezingen, dus dat kwam helemaal goed. Nou, ze heeft u een nieuw lied geleerd vanochtend. Vond u het een mooi lied? Nee, ik hoor me, nee. Sommigen wel. In het verleden heb ik wel eens gesproken over stukken uit de brieven van Paulus, waar het op het eerste gezicht zo lijkt dat vrouwen bepaalde dingen niet mogen of een ondergeschikte rol vervullen. Vaak ging het over moeilijke versen. Niet in de zin van, in onze tijd vinden we het als moderne mens moeilijk om deze boodschap te accepteren. Bijvoorbeeld een vers als, je moet je vijanden lief hebben. Dat is niet moeilijk om te begrijpen, toch? Als er staat, je moet je vijanden lief hebben, dan weten we allemaal wat ermee bedoeld wordt, toch? Poetin, hè? Die moeten we lief hebben. Niet wat hij doet, maar wel Poetin als persoon. We hebben ook voor hem gebeden. Nee, zo niet. Moeilijke versen in de zin van, we begrijpen eigenlijk niet zo goed wat er staat. Wat is nou de context die Paulus adresseert? Wat wil hij eigenlijk zeggen? Wat staat hier eigenlijk? Moeilijk in de zin van dat bijbelwetenschappers er ook niet echt raad mee hebben en daar ook jaren over discussiëren. Vandaag kijken we niet naar zulke teksten. Vandaag zullen we kijken naar de praktijk van het leven van Paulus. Welke rol hebben vrouwen in het werk van Paulus gespeeld? En Romeinen 16, die we gelezen hebben, is dan een nuttige tekst. Paulus heeft in de voorgaande hoofdstukken zijn boodschap gebracht, dingen geadresseerd in de gemeente, theologische waarheden aangestipt. En hij sluit nu af met het laatste hoofdstuk. En dat is een hoofdstuk in de zin van, ik heb nog wat mededelingen en doe even de groeten aan die en die. En tussen deze groeten vinden we een paar vrouwen die een rol speelden in het werk van Paulus. En ik ga er drie uitlichten. Febe, ik beveel Febe bij u aan, onze zuster die in dienst staat van de gemeente in Kenchreën. Verwelkom haar als iemand die in de Heer met u verbonden is, zoals dat onder de heiligen gepast is. En sta haar bij wanneer ze uw hulp ergens voor nodig heeft, want zij heeft velen steun en bescherming geboden, ook mij. De naam zou u bekend voor kunnen komen. Ja, Febe. Op 18 juni 1913, 1930 moet ik zeggen, op 18 juli 1930 wordt de Febe, een voormalig plezierjacht, als evangelisatieschip in gebruik genomen. Bemand met heilsmatrozen en met een tent en stoelen voor 250 personen aan boord, trekt het schip voortaan elke zomer door de Nederlandse binnenwateren. Vooral de Friese meren en de veenkoloniën worden regelmatig door de bemanning van de Febe bezocht. Een schip, een boot, een jacht in dienst van het leger des Heils, waar vele wat oudere officieren misschien wel op geweest zijn. Iemand van ons nog daar op geweest op de Febe? Niet? Ik weet niet wanneer de bediening van de Febe gestopt is, maar in 1930 dus begonnen. Genoemd naar dus deze vrouw uit Romeinen, de Bijbelse Febe. Ze komt uit Kenchreën, dat is de oostelijke haven van Korinthe. Febe reist dus van Korinthe naar Rome. En gezien de tekst is zij waarschijnlijk degene die deze brief op reis meegenomen heeft. Paulus beveelt haar hartelijk aan. Ze was meer dan alleen maar de postbode. In de NBG 51-vertaling wordt zij dienares
der gemeente te Kengreë genoemd. En dienares is hier misschien een beetje een ongelukkige vertaling. Het Griekse woord is diakonon. En de studiebijbel schrijft hierover. Zij is diaken van de gemeente te Kengreë. Dit wijst waarschijnlijk op een erkende bediening in de gemeente. Ze had een aanstelling, zouden we in het leger zeggen. Maar in vers 2 krijgt ze nog een andere titel. En ook die is in de vertaling een beetje verloren gegaan. De Statenvertaling komt daar misschien een beetje bij in de buurt. Want zij is een voorstandster geweest van velen, ook van mijzelf. Het woord dat hier gebruikt wordt, prostasis, kan vertaald worden als patrones. Een patroon, patrones, is iemand die de belangen van de bewoners van een huis of van de leden van een vereniging behartigt. De studiebijbel spreekt over een vooraanstaande vrouw. En ik vond dat patronessen uit de oude geschiedenis lieten bijvoorbeeld uit eigen middelen een waterreservoir met een aquaduct voor de stad maken. Of lieten rijk gedecoreerde stadspoorten maken. Of verleenden gastvrijheid aan bezoekers. Of droegen op andere manieren bij. Een brief werd in die tijd niet zomaar aan een postbezorger meegegeven. Zoiets als PostNL bestond helemaal niet. Een briefbezorger werd zorgvuldig geïnstrueerd. Zeer waarschijnlijk heeft Paulus aan Febe uitgebreide instructies gegeven, zodat ze ook in staat zou zijn om vragen over de brief te beantwoorden. Bij haar taak hoorde ook het voorlezen van de brief, met de autoriteit van de schrijver dan natuurlijk, van Paulus. Niet iedereen in de ontvangende gemeente kon immers zelf lezen. Dat was in die tijd nog niet zo wijdverbreid. De brief aan de Romeinen is een belangrijke brief aan de gelovigen in de hoofdstad van het Romeinse Rijk. Febe vervulde dus een belangrijke vooraanstaande rol in het werk van Paulus. De volgende vrouw die we tegenkomen is Prisca. Ze wordt in de Bijbel ook wel Priscilla genoemd. Groet Prisca en Aquila, mijn medewerkers in de dienst aan Christus Jezus, die voor mij hun leven op het spel hebben gezet. Niet alleen ik ben hun dankbaar, maar ook alle niet-Joodse gemeenten. Groet ook de gemeente die bij hen in huis samenkomt. We komen het echtpaar Prisca en Aquila vaker tegen in het Nieuwe Testament. Ze hadden hetzelfde beroep als Paulus. Ze waren leerbewerkers. Wist u dat Paulus leerbewerker was? Ja, sommige mensen knikken. Nou, zij ook, en ze hadden elkaar ontmoet. Paulus had een tijdje bij hen ingewoond. De Grieks-Romeinse tijd was voornamelijk een mannenwereld. Hoewel, zoals we gezien hebben, er waren ook wel vooraanstaande vrouwen. Toch is het in deze context zeer opvallend dat Paulus de vrouw van het echtpaar, Prisca, als eerste noemt. Prisca en Aquila. Toch is het in deze context zeer opvallend dat Prisca als eerste genoemd wordt. De studiebijbel schrijft, misschien was zij als eerste tot bekering gekomen, of had zij de grootste inbreng in het werk van de Heer. Blijft natuurlijk een beetje gokken, maar dit echtpaar heeft voor Paulus hun nek uitgestoken. Het is onbekend hoe precies, maar Paulus zegt dat ze hun leven voor hem op het spel hebben gezet. Paulus is hen in ieder geval erg dankbaar. En ze staan in aanzien bij veel gelovigen. Kerkgebouwen waren er in die tijd natuurlijk nog niet. Bij dit echtpaar thuis kwam een huisgemeente samen.
Ook van Priscilla of Prisca kunnen we zeggen dat zij een belangrijke rol vervulde in het werk van Paulus. De laatste die ik noem is Junia. Groet Andronicus en Junia, mijn volksgenoten, die met mij in de gevangenis hebben gezeten, die als apostelen veel aanzien genieten en die eerder dan ik één met Christus zijn geworden. Junia is toch wel een apart verhaal in de kerkgeschiedenis. Zelfs in de Bijbelvertalingsgeschiedenis zou ik willen zeggen. De oudere vertalingen spreken van Junias. Dat is vreemd, want de Griekse tekst spreekt toch echt van Junia, Junian. Maar in oudere vertalingen is de vorm mannelijk gemaakt. Het vreemde daaraan is dat de mannelijke naam Junias in de oudheid onbekend is, terwijl de vrouwelijke naam Junia veel voorkwam. De NBG 51 vertaling maakt het helemaal bont. Die schrijft: groet Andronicus en Junias, mijn stamgenoten en medegevangenen, mannen onder de apostelen in aanzien, die reeds voor mij in Christus geweest zijn. Mannen. Dat staat er niet. Dat staat niet in de Griekse tekst. Het is erbij gezet in de veronderstelling dat het om mannen gaat. Waar draait het om in deze vertaling? Ik denk dat de vertalers een blinde vlek hadden. In hun cultuur, in hun kerkcultuur, in hun cultuur van de wereld waar ze in leefden, was het gewoon niet denkbaar dat hier een man en een vrouw genoemd wordt. Paulus schrijft immers die als apostelen veel aanzien genieten. Vrouwen konden geen apostel zijn. Wat is dat nou voor geks? Dat moeten mannen geweest zijn. Junias dan maar. Maar er is geen ontkomen aan. Andronicus en Junia zijn man en vrouw, misschien een echtpaar, weten het niet, die veel aanzien genieten als apostel. We kunnen er wel stellen dat Junia als apostel, het was toch een bijzondere titel in het Nieuwe Testament, een belangrijke rol vervulde in het werk van Paulus. We hebben dus aan de ene kant wat vage teksten in de brieven van Paulus, die bij oppervlakkige lezing lijken te zeggen dat er beperkingen zijn voor vrouwen in hun bediening. Aan de andere kant zien we in het werk van Paulus dat er vrouwen zijn die een belangrijke rol vervullen en waar geen sprake lijkt te zijn van enige beperking. In Galaten 3 vers 28 zei Paulus: er zijn geen Joden of Grieken meer, vrije of slaven, mannen of vrouwen. U bent allen één in Jezus Christus. Op Christus Jezus staat. We zijn alle één. We staan allemaal voor dezelfde God. We dienen allemaal dezelfde God. We zoeken samen allemaal dezelfde God. En we weten dat niet iedereen geschikt is voor dezelfde taak. Of laten we het positief zeggen: we weten dat God ons met bepaalde gaven toerust om ons te dienen met de mogelijkheden die we hebben. Maar dat is dan ook de enige richting die Paulus ons opstuurt. Ook onder andere in diezelfde brief aan de Romeinen. Er wordt nergens gezegd dat we iets niet mogen omdat we een vrouw zijn, een donkere huidskleur hebben, of omdat we de juiste leeftijd niet hebben, of dat we niet uit het juiste land of het juiste volk komen. Ga zo maar door. Onderzoek dus wat God jou gegeven heeft. En strek je uit naar een mooie bediening in zijn koninkrijk. Met de mogelijkheden die jij hebt, met datgene wat God je gegeven heeft. Terwijl we daarover nadenken, zingen we lied 393.
het zijn onze handen. Het is het werk wat jij doet. Waarmee God zijn grenzeloze liefde en zijn zorg voor iedereen toont. Het zijn de stappen die we maken in ons leven, die de voeten zijn van de Heer. Bereid te gaan waar Hij ons zendt. Niet soms, maar dagelijks weer. Laten we het lied zingen. Het loopt achter elkaar door eigenlijk. En daarna een moment van misschien stilte, misschien gebed. Wat er in uw hart is. Spreek het uit. Of we zijn gewoon stil met elkaar. Lied 393. De Heer wil zoeken door hiervoor neer te knielen, dan is daar de plaats, de weg is open. Er is gelegenheid voor gebed. Ja, dank u wel, Heer, dat u dat ons toont, dat wij uw handen mogen zijn. Misschien ieder een veertje, of een teen, of een knie, of een voet. Heer, samen zijn we in het lichaam van u. Om u te helpen, uw liefde te verspreiden, Heer. Dank u wel dat we dat mogen weten. Dat u daar tijd voor ons, dat u ons steunt. En Heer, er gebeurt van alles om ons heen. Maar we mogen weten dat u er bent voor ons, Heer. Ook voor degenen die zo hard nodig hebben. Uw steun, uw kracht, uw hoop, uw liefde, uw vrede. De vrede in de mens. Heer, help ons daarbij. En ik wil u vragen, van de week worden mijn vriendin, dat de vriend
gereed zijn. En ja, morgen moeten ze daar weer testen, kijken of ze wat aan kunnen doen. En Jezus zegt dat ik een groot hart heb. Maar ja, ik ga toch niet zo'n tijd als op lucht. En donderdag mag ik weer naar de cardioloog kijken wat ze kunnen vinden of niet kunnen vinden. Heen. Maar ik ben bij me, ik ben bij me. Geef hen die sterkte. Je geeft ons kracht. En help ons zo dat we ook met de cursus China. U bent bij ons, u leidt ons zeer. Wij danken u daarvoor dat u er bent. Amen. Misschien nog iemand met een gebed. Heer God, dank u dat we vanochtend bij elkaar mochten komen. Dat we uw aanwezigheid mochten zoeken. Heer, dat we allemaal bepaald zijn bij de plek die wij mogen innemen, het werk dat wij mogen doen, zodat uw werk voortgang mag vinden. Inspireer ons, Heer, daarmee. Maak ons bewust van onze mogelijkheden. Soms zijn we ons daar niet zo bewust van of stoppen we ze weg. Heer, openbaar het ons. En Heer, laten we elkaar blijven waarderen en elkaar blijven zoeken. En bovenal, dat we u zullen zoeken. En andere mensen helpen om u te zoeken. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen. Van zijn hand. Ons rest nog een laatste lied, waarvan het derde couplet zegt: ons wacht een taak als wij van hier gaan. In ons gezin, op het werk, op school. In liefde voor de ander klaarstaan, dat maakt het leven waardevol. We zingen de eerste drie coupletten. Daarna spreek ik de zegen uit en daarna zingen we het laatste couplet. Thank you.
De Heer zij voor u om u de juiste weg te wijzen. De Heer zij achter u om u in de armen te sluiten en u te beschermen tegen gevaar. De Heer zij onder u om u op te vangen wanneer u dreigt te vallen. De Heer zij in u om u te troosten als u verdriet hebt. Hij omgeven u als een beschermende muur wanneer anderen over u heen vallen. De Heer zij boven u om u te zegenen. Zo zegene u God vandaag, morgen en in de eeuwigheid. Amen.